En dat wie een drege strijd. Het niveau wie heeg, zei juryvoorzitter Johnny Boer bij de prijsuitreiking. Als je kijkt naar het niveau van de wedstrijd bijvoorbeeld van gisteren, was een hele zware concurrentie. En het niveau wordt in principe ieder jaar hoger. Maar dat moet ook wel met de wedstrijden. Want straks voor de Europees en voor de wereldkampioenschappen, daar zal het niveau ook een stuk hoger zijn. Jongeren Smaak scoorde Smink goed op originaliteit en presentatie. Hiermee helle hij de winst binnen. Voor het vis hebben we gewerkt met zeebaars, langoustine en oester. Daar moesten 3 garnituren bij. We hebben gewerkt met aardappel. Een speciaal aardappeltje van de Kuinder in Donkerbroek, een biologische groenteleverancier. Daar hebben we ook zonnewortel van gekregen. Zonnewortel is de voorloper van aardpeer, een van de oudste Nederlandse groentes die er zijn. Want voor die wedstrijd moest je ook een typisch Hollands twistje hebben. Dus hebben we zoveel, of niet zoveel mogelijk, maar een paar Hollandse invloeden gebruikt. En ook bijvoorbeeld bij het vlees hebben we het, een Hollands klompje met Delftsblauw. Daar hebben we de jus in geserveerd. En Hollandser dan dat kan natuurlijk niet. Het is net de eerste keer dat Smink meedocht om de strijd om de Bocuse d'Or. In 2009 weer de help van chefkok Marco Poldervaart. Toen waren ze 11e. Eerst is de doelstelling dat we zorgen bij de eerste 12 eindigen in Stockholm. Want dan ga je door naar de Europese finale. Het zou toch wel heel gaaf zijn als je een beetje iets hoger in die top 10 kan komen. Hoger dan in de afgelopen jaren. Dat zou toch wel echt een droom, maar dat moet wel een beetje de doelstelling zijn. Voor de tweede keer stiert er een volslijn Fries team op het culinaire front. Ja, ik ben zelf Fries in hart en nieren en mijn commis Lars Aukema komt uit Joure. Dat is ook een Fries in hart en nieren, dus het zijn weer afgevaardigden van Friesland die ervoor gaan. Als je kijkt inderdaad naar Friesland, is natuurlijk culinair gezien met de rest van Nederland ligt het een beetje achter. Alleen gisteren is wel bewezen natuurlijk dat wat er is in Friesland, dat behoorlijk mee kan met de top van Nederland. Dat er gewoon kwaliteit geleverd wordt. In maart met Jan Smink aan de bak in Stockholm. Daar kenden hem dan plezen voor de grote finale, januari 2015 in Lyon.